De buurtkamer is het pad van mijn, leven, van mijn duistere leven. De buurtkamer in Dokkum bestaat alweer 5 jaar. En daar binnen de bezoekers erg blij mee. We hebben één grote saamhorigheid en die 4 jaar is net voor niks. Dat was heel bijzonder. Ja, want ik ben uiteindelijk eigenlijk alleen. Ik heb een hele leven vriendin. En die heb ik wat ik meenam. En wij genieten samen even van de heerlijkheid en het Jerk en Jan die treden mooi van op. En dat wordt geweldig. Ik vond de gesprekken altijd erg leuk. Dan kan je de mensen leren kennen en dan kan jij je verhaal kwijt en de andere mensen ook hun verhaal. En dat is heel fijn. En soms kun je mensen ook ondersteunen die het moeilijk hebben. Dan kun je ze troosten of iets bemoedigends zeggen. Marije Klaver is een van de initiatiefnemers. En zegt needzaak in het oprochten van een buurtkamer. Er was heel veel verlet van een plak waar mensen elkaar kunnen ontmoeten. En om samen te wijzen, maar ik om leuke dingen met elkaar te doen. Een grote proost op deze buurtkamer. Steeds gaan meer mensen dus weten te vinden. Via de kranten, of via het wolwezen, of via andere organisaties. Vrijwilligers zetten haar mij alle liefde in om er alle tiertjes en toastjes wat leuks van te meiden. Dat ik al weer mensen ontmoeten kan en verzorg hier kan ik maar de thee en koffie brengen. Maar ze praten, dat doet mij heel veel goed. Netjes steende dat alle buurtkamers in de regio goed bezocht worden, is Klaver nog net van doel om verder uit te breiden. We hebben het stuit vooral het doel dat mensen in de buurtkamer weten te vinden. En dat de plakken die er binnen, dat we daar fijne momenten met elkaar hebben.